Dirk Strieker uit Sumar is vanuit de legere squallen al interesseerd in het waar. Hij heeft verschillende cursussen dien en is aangesloten bij de werkgroep Weeramateurs. Elke dag is waarman Dirk ermee dwaande. 's Morgens begin ik om 9:00 alvast met het downloaden van alle weergegevens van de afgelopen 24 uur en die verwerk ik in tabellen. Ik kijk uiteraard op internet naar de weerkaarten en maak dan voor mezelf een hele globale inschatting van wat het gaat worden de komende week. Ik ben nu niet meer een weerman die voor elke dag precies wil vast gaan stellen hoe warm het wordt, hoeveel regen er valt. Maar ik ben wat meer algemeen geïnteresseerd geworden in de grote lijnen. En uiteraard de dagelijkse waarnemingen die ik al meer dan 40 jaar doe. Waarman Dirk had er nooit zijn werk van maatje wilt, want een hobby moet leuk blijven. Maar je hebt er zeker verstand van en er wordt echt wel een verwachting voor komend weekend nu te spreken. Het is een beetje lastig, want de weerkaarten, de voorspellingen, nou voorspellingen mag je niet zeggen, verwachtingen, die wijzigen van uur tot uur bijna zou je zeggen. En alleen de laatste paar uren is wel duidelijk geworden dat boven Nederland een gevecht gaat plaatsvinden tussen de koude lucht die vanuit het oosten en noordoosten onze kant op komt en de warme lucht die ook onze kant op komt, maar dan vanuit het zuiden. En ja, die twee luchtsoorten die ontmoeten elkaar precies boven Nederland en het is natuurlijk de kunst om uit te zoeken van waar gaat dat precies gebeuren. Gebeurt dat boven Friesland, gebeurt dat boven de Veluwe bijvoorbeeld, of blijft het zelfs in Brabant hangen. De laatste ideeën zijn dat vooral het midden van het land behoorlijk wat sneeuw te verwachten krijgt. En naarmate je noordelijker en zuidelijker komt, dat de sneeuwhoeveelheden wel minder worden, maar dat de sneeuw gaat vallen komende zaterdagavond en zondag en maandag, dat is wel zeker. De sneeuwpoppen moet wel lukken, alhoewel het aan de noordkant van Friesland, dus de Waddenzeekust, waarschijnlijk wel wat minder is. En wat je dan ook nog even in ogenschouw moet nemen is dat er tijdens die sneeuwval behoorlijk veel wind komt te staan. Dus of er overal evenveel sneeuw komt te liggen, weet ik niet. En of de sleetjes overal kunnen rijden, dat weet ik ook niet. De snowboards kennen dus uit de kast. Maar Dirk verwacht dat de rijders nog in het vet blijven kennen. Want je krijgt natuurlijk de combinatie van harde wind. Water wat nog in beweging is, daar valt dan sneeuw in. Dan wordt het een of andere smurrie op die ijsbanen. Die smurrie gaat vervolgens bevriezen. En als het in één keer bevroren is, dan komt die sneeuw er ook nog overheen. Dus ik denk, als er ijs komt, dan is het ijs van slechte kwaliteit. En als het een beetje tegen zit, dan zit er ook nog eens een keer 10 centimeter sneeuw bovenop. Dus ik denk dat het met dat schaatsen wel een beetje gaat tegenvallen.